Wat gebeurde met André Rieu op 76-jarige leeftijd? Wanneer André Rieu het podium opkomt, lijkt alles vanzelfsprekend. De viool onder zijn kin. Het Johann Strauss orkest achter hem. Duizenden mensen die glimlachen. Meezingen en soms zelfs tussen de stoelen beginnen te dansen. Jurken, bloemen, licht, champagne en natuurlijk de wals. Het beeld van een artiest die van zijn leven een groot feest heeft gemaakt. Maar achter dat feest bevindt zich een verhaal dat veel minder zorgeloos is. Want André Rieu werd niet zomaar de man die klassieke muziek naar voetbalstadions en arenas bracht. Achter zijn succes liggen een strenge muzikale jeugd, een moeizame verhouding met de traditionele klassieke wereld. Jaren waarin zijn gezin hem nauwelijks zag, een financieel avontuur dat zijn bedrijf bijna ten onder leed gaan en een gezondheidscrisis waardoor hij maandenlang niet kon optreden. En toen kwam nog een gebeurtenis die zelfs iemand met zijn optimisme niet kon beheersen, een pandemie die zijn wereldwijd de concertbedrijf vrijwel volledig stillegde. Toch staat André Rieu in 2026 nog steeds. Hij werd op 1 oktober 1949 geboren en is op dit moment 76 jaar. In 2026 vierde hij bovendien 20 jaar van zijn inmiddels beruimde zomerconcerten op het Vrijthof in Maastricht. Zijn officiële agenda bevat niet alleen optredens voor de rest van 2026, maar zelfs concerten tot diep in 2027. Er is dus geen aanwijzing dat Rieu op het punt staat definitief afscheid te nemen. Dat maakt de vraag, wat gebeurde met André Rieu, misschien juist interessanter. Want het antwoord is geen eenvoudig verhaal over vallende verdwijningen. Het is het verhaal van een jongen uit Maastricht die alles anders wilde doen dan zijn vader. Van een muzikant die door puristen soms werd uitgelachen, maar ondertussen tientallen miljoenen albums verkocht. Van een ondernemer die droomde zonder rem en daar bijna een onvoorstelbaar hoge prijs voor betaalde. En misschien vooral van een man die op 76-jarige leeftijd heeft ontdekt dat de grootste triomf niet bestaat uit een uitverkochte arena. Maar uit het feit dat je na alle stormen nog steeds kunt spelen. Om te begrijpen waarom dat zo bijzonder is, moeten we terug naar het Maastricht van de jaren 50. Naar een huis waar muziek voortdurend aanwezig was, maar waar vrolijkheid lang niet altijd vanzelfsprekend was. Een Jude vol muziek, discipline en een vader die alles bepaalde. André Leon Marie Nicolas Rieu werd op 1 oktober 1949 in Maastricht geboren als het derde kind van een gezin dat weten de liefste kinderen zou tellen. Zijn ouders waren kort daarvoor vanuit Amsterdam naar Maastricht verhuisd. De stad zou niet alleen zijn geboorteplaats blijven, maar uiteindelijk ook het geografische en emotioneel centrum van vrijwel zijn hele carrière worden. Muziek was in het gezin Rieu geen hobby. Het was bijna een levensregel. Zijn vader, André Rieu senior, was professioneel dirigent. Symfonieën, kammermuziek en opera vormden de gelijkste soundtrack in het huis. André en zijn broers en zussen groeiden op tussen partituren. Repetities en gesprekken waren klassieke muziek een vanzelfsprekend onderdeel van het bestaan was. Toen André 5 jaar oud was, kreeg hij zijn eerste vioollessen. Later vertelde hij vaak hoe sterk het instrument hem vanaf jonge leeftijd fascineerde. Niet alleen het geluid, maar ook de fysieke ervaring van een viool tegen het lichaam maakte indruk op hem. Op het eerste gezicht lijkt dat bijna het perfecte begin voor iemand die later een van de bekendste violisten der wereld zou worden. Maar de werkelijkheid was ingewikkelder. Rieu heeft in latere interviews duidelijk gemaakt dat hij zich als kind anders voelde dan de rest van het gezin. Zijn ouders waren volgens hem streng en hadden moeite met zijn behoefte aan uitbundigheid, emotie en direct contact met mensen. Zijn vader vertegenwoordigde een klassieke traditie waarin discipline, concentratie en artistieke ernst centraal stonden. De jonge André wilde iets anders. Hij wilde niet alleen dat mensen stil zaten en luisterden. Hij wilde dat ze reageerden, dat ze lachten, dat ze opstonden. Dat ze wilden dat muziek niet alleen iets was om te bestuderen, maar iets waarin je jezelf kon verlezen. In recente interviews heeft Rieu opnieuw gesproken over de afstand die hierdoor tussen hem en zijn ouders ontstond. Die tegenstelling zou later bijna zijn volledige carrière verklaren. Want waar zijn vader de traditie vertegenwoordigde, zou André uiteindelijk juist beroemd worden door diezelfde traditie open te breken. Toch koos hij eerst voor de klassieke weg. Na de middelbare school studeerde hij viool aan conservatoria in Luik en Maastricht, waar hij onder andere les kreeg van Joe Juda en Herman Krebers. In 1974 vertrok hij naar Brussel, waar hij verder studeerde bij de Hongaarse violist André Gertler. In 1977 ronde hij zijn opleiding af met een premier prix. Hij had daarmee de technische opleiding die nodig was om een conventionele klassieke carrière te beginnen. Maar diep van binnen wist hij inmiddels dat hij die wereld niet zonder meer wilde volgen. Er was nog iets anders dat zijn leven in deze jaren voorgoed veranderde. Een meisje dat hij al als jongen had gezien. Haar naam was Marjorie. Rieu ontmoet haar volgens zijn eigen biografie voor het eerst in 1962. Jaren later kwamen ze elkaar opnieuw tegen. In 1975, terwijl André nog studeerde,
trouwden ze hun huwelijk zo uiteindelijk een van de meest stabiele factoren worden in een leven dat verder voortdurend in beweging was. Op dat moment had echter niemand kunnen voorspellen wat er zou volgen. André Rieu was nog geen wereldster. Hij was een jonge klassiek geschoolde violist met grote dromen, een jonge vrouw aan zich zichtte en een groeien gevoel dat hij zich een eigen vorm van muziek moest vinden. Maar tussen dromen en succes lagen nog jaren van twijfel. De eerste stappen van orkestleider tot een eigen muzikale wereld. Na zijn afstuderen begon André Rieu zijn professionele leven niet meteen als flamboyante orkestleider. Hij werkte jarenlang binnen het bestaande klassieke systeem. Vanaf 1978 speelde hij als violist bij het Limburgs Symfonieorkest, een positie die hij tot 1989 zou behouden. Het was degelijk werk, precies het soort loopbaan dat voor een conservatoriumstudent vanzelfsprekend kon lukken. Maar tegelijkertijd begon Rieu iets van zichzelf op te bouwen. In 1978 richtte hij het Maastricht Salonorkest op. Datzelfde jaar werd zijn eerste zoon, Mark, geboren. 3 jaar later, in 1981, volgde zoon Pierre, terwijl zijn gezin groeide ook zijn overtuiging dat hij niet zijn hele leven een van de vele violisten in een traditioneel symfonieorkest wilde blijven. Met het Salonorkest speelde hij in Nederland, België, Duitsland en zelfs in de Verenigde Staten. Het waren nog geen gigantische producties, geen volleybalstadions, geen paleizen op wielen. Maar het belangrijkste element van de latere André Rieu was al zichtbaar. Hij wilde mensen vermaken. Rieu herinnerde zich later hoe hij vroeger met kleine ensembles op feesten en bruiloften speelde en het bijna als een sport beschouwde om het publiek zo snel mogelijk enthousiast te krijgen. Dat principe is nooit verdwenen. Zelfs toen zich een publiek later uit die duizenden mensen bestond, bleef hij proberen dezelfde directe reactie uit te lokken. In 1987 zette hij de beslissende stap. Hij richtte zijn Johann Strauss orkest op. Het begon bescheiden. Volgens zijn officiële biografie bestond het orkest aanvankelijk uit slechts 12 muzici. Rieu en zijn vrouw richtten in hetzelfde jaar ook André Rieu Productions op. Vanaf dat moment waren muziek en ondernemerschap niet langer van elkaar te scheiden. Op Nieuwjaarsdag 1988 gaf het nieuwe orkest zijn eerste openbare concert. De formule was in wezen eenvoudig, maar binnen de klassieke muziekwereld tamelijk ongewoon. Rieu wilde walsen, operettemuziek, bekende klassieke melodieën en later ook veel muziek en populaire liederen zo presenteren dat een publiek geen muziekwetenschappelijke kennis nodig had om ervan te genieten. De presentatie was onderdeel van de ervaring. Kleur, humor, romantiek, contact met het publiek. De muziek moest geen museumstuk zijn, ze moest leven. Toch kwam de echte doorbraak niet onmiddellijk. Jarenlang toerden Rieu en zijn muziek door Nederland, België en Duitsland. De onderneming groeide, maar de internationale superster die later arenas zou vullen, bestond nog niet. Dat veranderde in 1994. Het album dat international bekend zou worden als From Holland with Love bevatte een melodie die alles op zijn kop zette. Shostakovich's beroemde wals naartoe, door Rieu voor een groot publiek simpelweg bekendgemaakt als de Second Waltz. Nederland raakte plotseling in de baan van de wals. En een jaar later gebeurde er iets wat in een traditionele klassieke carrière bijna absurd zou hebben geklonken. André Rieu stond met zijn viool midden in een voetbalstadion. Tijdens een wedstrijd van Ajax tegen Bayern München speelde hij de wals voor een publiek van 10.000 voetbalfans. De tribunes bewogen mee, mensen rieden de melodie. En de volgende fase van zijn leven begon. Volgens Rieu zelf scoot de verkoop van zijn cd's onmiddellijk omhoog. De officiële biografie vermeldt dat From Holland with Love uiteindelijk 7 keer platina behaalde. Op dat moment was de grens tussen klassieke muziek en massavermaak definitief doorbroken. En André Rieu stond precies in het midden. De koning van de wals. Worldroom, stadions en eendroom die steeds groter word. Vanaf het midden van de jaren 90 veranderde alles razendsnel. In 1996 kreeg André Rieu een World Music Award. Zijn plattenversionen hoog in internationale hitlijsten en ziegen. Johann Strauss Orkest begon steeds verder buiten de Benelux te reizen. Vanaf die periode werd wereldwijd toeren een vast onderdeel van zijn leven. Zijn bijnaam lag voor de hand. De koning van de wals. Maar Rieu verkocht meer dan muziek. Hij verkocht een gevoel. Een traditioneel klassiek. Concert draaide vaak om stilte. Concentratie en een zekere afstand tussen, uit woorden en publiek. Bij Rieu gebeurde bijna het tegenovergestelde. Het publiek mocht lachen. Het mocht zingen. Het mocht huilen. Het mocht dansen. Op het podium verschenen grote decors, kleurige kostuums, zangers, dansers, bloemstukken en theatrale verrassingen. Een avond met André Rieu moest niet aanvoelen als een academische les over Johann Strauss. Het moest voelen alsof het publiek voor een paar uur een romantische fantasiewereld binnenstapte. Zijn succes groeide international verder in Europa, Noord-Amerika, Japan en vooral Australië.
Rieu veranderde zigen orkest van een klein ensemble in een groot professioneel gezelschap waarmee hij jaarlijks de wereld rondreisde. Zijn officiële biografie documenteert vanaf de jaren 90 een steeds intensiever schema van internationale tournees. Maar hoe groter het succes, hoe groter zijn ambities werden. In 2000 leert Rieu eigen studio's bouwen waar zijn orkest kon repeteren en opnamen kon maken. En Maastricht bleef het middelpunt. Vanaf 2005 organiseerde hij ieder jaar zomerconcerten op het Friedhof. Wat begon als een lokale, toewiswedstrijd groeide uit tot een international evenement waarvoor fans van over de hele wereld naar Limburg reisden. In 2026 wordt het 20-jarig jubileum van deze concertreeks gevierd. De relatie met Maastricht is essentieel om Rieu te begrijpen. Hij veroverde de wereld, maar verhuisde zijn identiteit nooit naar Londen, New York of Los Angeles. Zijn internationale imperium bleef verbonden aan de stad waar hij geboren werd. Ondertussen werden zijn dromen steeds spectaculairder. Een keerpunt kwam toen hij in wennen voor het echte Schönbrunn-paleis speelde. Voor de meeste artiesten zou zo'n optreden een hoogtepunt op zichzelf zijn geweest. Voor André Rieu was het vooral inspiratie. Hij besloot dat hij de sfeer van Schönbrunn met de wereld over wilde nemen. Niet als projectie, niet als klein decor, maar als enorme replica. Werden gigantische podiumconstructies gemaakt, compleet met fonteinen, een ijsbaan, dansers en andere theatrale elementen. Voor de Australische tour werd zelfs opnieuw een enorme versie gebouwd. Het was typeren voor Rieu. Als iets mooi was, wilde hij het groter. Als iets onmogelijk leek, wilde hij bewijzen dat het toch mogelijk was. Die mentaliteit had hem van Maastricht naar wereldfaam gebracht. Maar dezelfde mentaliteit zou hem bijna vernietigen. Voordat dat gebeurde, was er nog een andere prijs die hij betaalde. Want terwijl het publiek ieder jaar meer van André Rieu zag, zagen zijn vrouw en kinderen hem vaak juist minder. De prijs van Rome, altijd onderweg en nu het goed genoeg voor iedereen. Succes klinkt romantisch wanneer het wordt samengevat in verkochte albums en uitverkochte arenas. De werkelijkheid bestaat uit luchthavens, hotels, repetities, contracten, personeel, transport, technische problemen en opnieuw vertrekken voordat je goed en wel thuis bent. Al in zijn officiële biografie wordt bij het jaar 1997 opgemerkt dat André door het intensief toeren weinig tijd voor zijn privéleven en gezen had. Dat patroon worden de jaren daarna alleen maar zwaarder. Rieu was niet uitsluitend violist of dirigent. Hij was tegelijkertijd het gezicht van een international bedrijf. Een concert waarbij het publiek 2 uur zorgeloos danst, kan achter de schermen maanden voorbereiding verreizen. Instrumenten, kostuums, decors, hotels, vrachtwagens, vliegtickets, vergunningen en tientallen medewerkers moesten telkens opnieuw worden georganiseerd. En boven dat alles hing een naam, André Rieu. Hoe artistiek betaalde hij een prijs? Hoe populairder hij werd, hoe scherper sommige klassieke critici hem aanvielen. Voor een deel van de traditionele klassieke wereld waren zijn concerten te zoet, de theatraal of de commercieel. Zijn manier om bekende melodieën te combineren met spektakel werd geregeld weggezet als kitsch. Zelfs in 2026 bleef die discussie bestaan. Internationale cultuurcommentatoren gebruikten Rieu nog altijd als het voorbeeld van de botsing tussen traditionele opvattingen over klassieke muziek en grootschalig populair entertainment. Maar misschien verklaart precies die kritiek zijn succes. Rieu heeft nooit beweerd dat hij een plechtig symfonisch ritueel wilde reproduceren. Hij wilde mensen bereiken die misschien nooit vrijwillig naar een traditioneel klassiek concert zouden gaan. Critici konden discussiëren over goede smaak. Ondertussen stonden duizenden mensen op hun stoelen terwijl een wals van Shostakovich door een voetbalstadion klonk. Zelf zag Rieu zijn theatrale aanpak niet als onecht. In interviews verdedigde hij juist het gebruik van echte kostuums en spectaculaire decors omdat hij wilde dat zijn muziek daadwerkelijk plezier beleefden aan wat ze deden. Veel leden bleven decennia lang bij het orkest. Toch schuilt hier een paradox. Om op het podium spontaniteit en vrolijkheid te creëren, bouwde Rieu achter de schermen een enorme, professionele machine. Hoe groter die machine werd, hoe minder ruimte er was voor fouten, en hoe meer geld ermee gemoeid was, hoe gevaarlijker een verkeerde beslissing kon worden. De jongen die ooit alleen maar mensen wilde laten dansen, was inmiddels verantwoordelijk voor een bedrijf waarin veel gezinnen afhankelijk waren van het succes van een concerttour. En André Rieu hield niet van klein denken. Dat zou uiteindelijk bijna fataal blijken voor zijn onderneming. Maar voordat we bij die crisis komen, is er een persoon zonder wie het verhaal van André Rieu onmogelijk volledig verteld kan worden. Marjorie. Achter de publieke André Rieu bevindt zich een gezin dat opvallend vaak buiten de schijnwerpers is gebleven. Vooral zijn vrouw Marjorie koos zelden voor dezelfde zichtbaarheid als haar man. Hun verhaal begon lang voordat er sprake was van stadionconcerten. Volgens Rieu zag hij Marjorie al toen hij ongeveer 11 jaar oud was.
Ze zat in de klas van ziekenzus en kwam op een feest bij de familie Rieu thuis. Jaren later ontmoetten ze elkaar opnieuw. In 1975 trouwden ze. Dat betekent dat André en Marjorie inmiddels meer dan 1,5 eeuw van elkaars leven hebben meegemaakt. Niet alleen de rijkdom, ook de periode waarin niemand wist of zijn muzikale formule ooit werkelijk zou aanslaan. Hun eerste zoon Mark werd geboren in 1978, hun tweede zoon Pierre volgde in 1981. Beide jongens groeiden daardoor op ter wiel. Hun vader langzaam veranderde van orkestmuzikus in ondernemer en uiteindelijk in internationale beroemdheid. Dat moet een merkwaardige jeugd zijn geweest. Aan de ene kant was een vader die steeds beroemder werd. Aan de andere kant was diezelfde vader steeds weker onderweg. Marjorie speelde ondertussen een belangrijke rol achter de schermen. André heeft haar door de jaren heen niet alleen beschreven als levenspartner, maar ook als iemand na wie hij zakelijk had moeten luisteren op momenten dat zijn eigen enthousiasme hem de verwoordde. Juist daarin zit misschien de kern van hun relatie. André droomt, Marjorie remt. En wanneer hij niet luistert, kan dat gevolgen hebben. In een interview uit 2026 vertelde Rieu opnieuw dat Marjorie en inmiddels ook zoon Pierre behoren tot de mensen naar wie hij wel luistert wanneer belangrijke beslissingen moeten worden genomen. Dat inzicht kwam niet vanzelf. Eerst moest hij een financiële ramp veroorzaken die zijn bedrijf bijna verwoestte. Pierre werd later steeds nadrukkelijker betrokken bij André Rieu. Productions en bij de zakelijke en technische organisatie van de grote concertproducties. Het familiebedrijf werd daardoor werkelijk een familiebedrijf. André op het podium. Marjorie als stabiele kracht achter de schermen. Pierre steeds meer betrokken bij de praktische en zakelijke kant. Marcus in eigen wegen bleef veel minder zichtbaar binnen het publieke concertimperium. In 2025 werden André en Marjorie hun 50-jarig huwelijk. Zijn officiële biografie noemt dat jubileum expliciet naast zijn 75 verjaardag en zijn album rond de 200ste geboortedag van Johann Strauss. Rieu is inmiddels ook grootvader. In een interview uit 2026 wordt gesproken over VGF kleinkinderen. Dat verandert het perspectief. De jonge muzikus die ooit zijn eigen vader wilde ontvluchten, werd zelf vader. En later grootvader. De man die klaagde dat zijn ouders zijn manier van leven moeilijk konden accepteren. Bode uiteindelijk een familie om zich heen waarin zijn vrouw en zoon juist belangrijke adviseurs werden. Misschien is dat wel een van de minst zichtbare veranderingen in zijn leven. Op het podium lijkt André Rieu nog altijd degene die alles bepaalt. Maar achter de schermen heeft hij moeten leren dat zelfs de grootste dirigent soms naar iemand anders moet luisteren. En nergens wordt die les bijzonderlijker dan bij de grootste gok van zijn carrière. Het die klonk als iets dat alleen André Rieu kon bedenken. Als het publiek niet iedere avond naar het paleis van Schönbrunn in Wennen kon komen, dan zou hij Schönbrunn naar het publiek brengen. Na een grote productie in Wennen besloot Rieu een gigantische replica van het paleis te laten bouwen voor zijn stadiontour. Het decor werd spectaculaire. Fonteinen, een ijsbaan, een balzaal vol dansers, een vergulde staatskoets. Alles moest echt voelen. Alles moest groter zijn dan de avond ervoor. Artistiek past het perfect bij zijn filosofie. Financieel werd het een nachtmerrie. De productie was enorm duur om te bouwen, te vervoeren en telkens opnieuw op te zetten. Rieu liet meerdere constructies maken, waaronder een versie voor Australië. Toen de rekening uiteindelijk duidelijk werd, bleek hoe dicht hij bij de afgrond was gekomen. Rieu vertelde later dat hij ongeveer 34 miljoen euro in het roet stond. Zijn officiële biografie formuleert het iets voorzichtiger maar even duidelijk. Het Schönbrunn-project bracht wereldwijde bekendheid, maar bracht het bedrijf tegelijkertijd bijna tot financiële ondergang. Het beeld dat Rieu later beschreef is opmerkelijk. De man die voor 10.000 mensen in een paleisdecor had gestaan, zat vervolgens met bankiers rond de tafel terwijl er werd gekeken wat eventueel verkocht kon worden. Zijn succes had hem niet beschermd. Juist zijn succes had hem het vertrouwen gegeven steeds groter te denken. De bank besloot hem uiteindelijk ruimte te geven om door te gaan. En Rieu slaagde erin zich met de problemen te werken. Jaren later vertelde hij dat hij Marjorie beloofde nooit meer zulke extreem financiële risico's te nemen. In 2026 herhaalde hij dat ook Pierre inmiddels iemand is naar wie hij luistert voordat hij opnieuw een groot zakelijk risico neemt. Maar geld was niet de enige waarschuwing. In 2010 kwam zijn lichaam met een signaal dat hij niet kon negeren. Rieu kreeg een virale infectie aan de vestibulaire zenuw. Een belangrijk onderdeel van het evenwichtssysteem. Zijn geplande tournees moesten worden uitgesteld. Voor iemand wiens hele leven draait om reizen, bewegen en optreden, betekende het plotselinge stilstand. Volgens een bericht dat destijds namens André Rieu Productions werd verspreid door de zijn herstelmaanden, rusteneffeningen maakten deel uit van de revalidatie voordat hij toestemming kreeg om opnieuw te reizen en op te treden. Voor een artiest die gewend was dat wilskracht vrijwel ieder probleem kon oplossen. Moet dat een harde
confrontatie zigen geweest. Ien schuld kun je proberen af te lossen. Ien decor kun je kleiner maken. Ien contract kun je opnieuw onderhandelen. Maar wanneer je eigen lichaam niet meewerkt, bestaan andere regels. Toch keerde hij terug. In 2011 stond hij opnieuw op het podium en hervat hij zijn wereldtournees. De financiële problemen werden langzaam overwonnen en zijn carrière ging verder. Het leek alsof Rieu 2 keer aan een ramp was ontsnapt. Eerst financieel, daarna lichamelijk. Maar minder dan 10 jaar later zou een crisis komen waar zelfs zijn complete organisatie niet tegen kon beginnen. Ditmaal lag het probleem niet bij André Rieu. De hele wereld ging op slot. In maart 2020 bevenden André Rieu en zijn Johann Strauss orkest zich in de Verenigde Staten. Stond een tour gepland voor 10.000 fans. Toen veranderde binnen enkele dagen alles. Tijdens het eerste concert in Tampa werden nieuwe reisbeperkingen aangekondigd vanwege de uitbraak van COVID-19. De resterende optredens werden uitgesteld en Rieu en zijn orkest keerden terug naar Nederland. Voor vrijwel ieder artiest was de pandemie zwaar. Voor André Rieu was het probleem nog groter omdat zijn volledige bedrijfsmodel was gebouwd rond grote internationale concerten. Geen publiek betekende geen concert. Geen internationale reizen betekenden geen wereldtour. En zonder wereldtour kwam een organisatie met een groot orkest en veel medewerkers praktisch tot stilstand. Zijn officiële biografie omschrijft de periode 2020-2022 als 2 jaren waarin de concertactiviteiten stil kwamen te liggen. De onderneming kon mede dankzij toemaatregelen van de Nederlandse overheid overblijven. De man die vrijwel zijn hele volwassen leven van stad naar stad was gereisd, zat ineens thuis. Geen vliegveld, geen hotel. Geen geluid van duizenden mensen die tegelijk applaudisseren. Tijdens de lockdown bracht Rieu meer tijd door met zijn familie. Zijn eigen persoonlijk vermeldt zelfs dat hij plezier ontdekte in bakken en via interviews en online concertmaterial contact probeerde te houden met zijn publiek. Dat lijkt misschien een klein detail, maar voor iemand die het tientallen jaren had geliefd volgens het ritme van tournees, moet de stilte bijna onwerkelijk zijn geweest. Misschien maakte die periode ook duidelijk wat er werkelijk achter zijn carrière zat. Niet alleen behoefte aan succes, maar behoefte aan contact. Rieu heeft door de jaren heen steeds opnieuw gezegd dat hij mensen in die ogen wil kijken en reacties wil zien. Een digital scherm kan dat niet volledig vervangen. Toen de beperkingen verdwenen, begon de enorme machine opnieuw te bewegen. In 2023 hervat hij onder meer de Amerikaanse tour die door de pandemie was onderbroken. Daarna volgden opnieuw grote concerten, internationale tournees, Maastrichtse zomeravonden en nieuwe projecten. En we dachten dat de leeftijd hem vanzelf zou afremmen. Kreeg voorlopig geen gelijk. Zijn officiële concertagenda toont optredens in 2026 en al een uitgebreid programma voor 2027, waaronder opnieuw een lange reeks Freithof-concerten in Maastricht. Dat betekent niet dat niets veranderd is. Rieu is geen 40 meer. Hij heeft financiële grenzen leren kennen. Hij heeft ervaren dat gezondheid niet gegarandeerd is. Hij heeft meegemaakt hoe binnen enkele dagen een complete wereldtour kan verdwijnen. En hij heeft geleerd verantwoordelijkheden te delen. Maar misschien is juist daardoor de man op het podium interessanter geworden. Het ziet er nog hetzelfde uit. De man die het leidt, weet inmiddels hoeveel stilte er achter applaus kan schuilgaan. Wat blijft er over? De erfenis van een man die de klassieke regels brak. De betekenis van André Rieu kun je moeilijk uitsluiten met aan technische vioolprestaties. Daarvoor is zijn carrière te bijzonder. Zijn belangrijkste prestatie ligt waarschijnlijk ergens anders. Hij veranderde de manier waarop miljoenen mensen klassieke melodieën beleven. Voor traditionele muziekliefhebbers kan zijn aanpak te commercieel zijn. Voor zijn fans is precies die toegankelijkheid de reden waarom ze van hem houden. Beide reacties bestaan al tientallen jaren naast elkaar. En misschien heeft dat conflict nooit opgelost te worden. Want ongeacht de smaakdiscussie heeft Rieu jetzt bereikt wat maar weinig klassieke muziek lukt. Hij veranderde zichzelf in een wereld which herkenbaar cultureel merk zonder zijn basis in Maastricht op te geven. Volgens een interview met The Times UIT 2026 heeft hij in zijn carrière meer dan 40 miljoen albums verkocht. Maar zich was vertellen slechts een deel van het verhaal. Belangrijker is misschien het publiek dat hij bereikte. Mensen die nooit een kaartje voor een traditioneel symfonieconcert zouden kopen, hoorden via hem muziek van Strauss, Verdi, Mozart, Shostakovich en veel anderen. Zijn concerten combineerden die muziek vervolgens, probleemloos, met veel melodieën, volksliederen, musical nummers en populair liedjes. Puristen zagen daarin soms vervlakking. Rieu zag het als vrijheid. In die zin lijkt hij meer op een entertainer uit de 19e eeuw dan op het moderne beeld van een afstandelijke maestro. Johann Strauss zelf schreef walsen voor een breed publiek. Rieu maakte van diezelfde gedachte een wereldwijde entertainmentonderneming. Daarmee heeft hij ook laten zien dat klassieke muziek niet per definitie afhankelijk hoeft te zijn van stilte, formele kleding en een publiek dat precies weet wanneer het wel of niet mag applaudisseren.
Zijn concerten zijn bijna het tegenovergestelde, maar er is nog een tweede erfenis. Zijn verhaal laat zien hoe de grens kan zich tussen visie en roekeloosheid. Dezelfde eigenschap die hem succesvol maakte, groter durven dromen dan anderen, bracht hem ook tientallen miljoenen in de schulden. De man die weigerde naar sceptici te luisteren, moest uiteindelijk leren luisteren naar zijn vrouw en zijn zoon. De perfectionist die alles zelf wilde bepalen, moest accepteren dat gezondheid en wereldgebeurtenissen soms sterker zijn dan ambitie. En misschien is dat waarom het verhaal van André Rieu op 76-jarige leeftijd meer raakt dan alleen zijn fans. Het gaat niet uitsluitend over muziek. Het gaat over ouder worden zonder nieuwsgierigheid te verliezen. Over fouten maken nadat je al succesvol bent. Over erkennen dat je verkeerd zat. En vervolgens opnieuw beginnen. In de zomer van 2026 vierde Rieu 20 jaar concerten op het Vrijthof. Dat jubileum wordt bovendien vastgelegd voor een internationale bioscooprelease onder de titel Viva Maastricht. 20 jaar lang iedere zomer terugkeren naar hetzelfde plein klinkt misschien als herhaling. Maar voor Rieu ligt het eerder op thuiskomen. Na tientallen landen, miljoenen kilometers en ontelbare hotelkamers staat hij uiteindelijk telkens weer in dezelfde stad waar het allemaal begon. Maastricht. De cirkel wordt steeds opnieuw gesloten. Dus wat gebeurde er werkelijk met André Rieu op 76-jarige leeftijd? Niet wat sommige sensationele verhalen misschien zouden willen suggereren. Er is geen bevestigd definitief afscheid. Geen bewijs dat hij zijn viel heeft opgeborgen. Geen reden om te zeggen dat zijn carrière voorbij is. Integendeel. Zijn officiële planning loopt al door tot 2027. Maar er is iets gebeurd. De man die ooit dacht dat een droom altijd groter moest worden, heeft geleerd dat grenzen bestaan. Hij stond op de rand van financiële ondergang. Hij verloor de mogelijkheid om te tweren door ziekte. Hij zag door een wereld waar de pandemie de concertmachine waaraan hij tientallen jaren had gebouwd virtueel volledig stilvallen. Hij werd bekritiseerd. Uitgelachen en door sommigen nooit volledig. Geaccepteerd als serieuze vertegenwoordiger van de klassieke muziek. En toch bleef hij spelen. Misschien is dat het ontroerende aan André Rieu. Niet dat zijn leven een lange triomftocht is geweest, maar dat achter de glimlach voldoende mislukkingen, onzekerheden en waarschuwingen zitten om die glimlach betekenis te geven. Wanneer hij nu zijn viool optilt, staat daar niet meer alleen de ambitieuze jongen die wilde bewijzen dat zijn vader ongelijk had. Er staat een echtgenoot die al meer dan 50 jaar met dezelfde vrouw getrouwd is. Ian vader, Ian grootvader. Ian ondernemer die bijna alles verloor. Ian patient die maanden moest herstellen. En een artiest die na meer dan 4 decennia met zijn eigen orkest nog altijd probeert hetzelfde te bereiken als toen hij op kleine feestjes speelde. Mensen laten vergeten dat de wereld buiten de zaal bestaat. Misschien zal er ooit een avond komen waarop André Rieu voor de laatste keer zijn strijkstok laat zakken. Ieder carrière eindigt uiteindelijk, maar dat moment is, voor zover publiek bekend, nog niet gekomen. En misschien hoeven we daarom vandaag niet te huilen omdat André Rieu verdwijnt. Misschien mogen we juist even stilstaan bij het feit dat hij er nog is. Dat er na schulden, ziekte, kritiek en wereldwijd de stilstand opnieuw muziek klinkt. Dat op het Vrijthof opnieuw mensen dansen. En dat in jongen die ooit wordt geleerd dat klassieke muziek vooral serieus moest zijn. Uiteindelijk, miljoenen mensen heeft overtuigd dat hij een wals ook gewoon vreugde mag zijn. Wat vindt u van André Rieu? Is hij volgens u een van de belangrijkste Nederlandse muzikale ambassadeurs ooit? Heeft hij klassieke muziek toegankelijker gemaakt voor miljoenen mensen? Of begrijpt u juist de kritiek op zijn spectaculaire stijl? Laat uw mening achter in de reacties. En als u goed van verhalen over beroemde artiesten, hun verborgen strijd, hun families, successen en de gebeurtenissen die hun leven voorgoed veranderden, abonneer u dan op het kanaal en activeer de meldingen, want achter ieder beroemd gezicht zit een verhaal dat op het podium nooit volledig zichtbaar wordt. En soms begint het interessantste hoofdstuk pas wanneer het applaus langzaam verstomt.